En dan zitten we opeens in een sfeervolle kerstomgeving Absoluut. bij RTV Maastricht. Ja. En toen dacht jij, omdat je Rick komt en die haat kerst, ik ga ook alvast wat sneeuwvlokjes buiten neerleggen. En wat gladde wegen, zodat het wat moeilijker is om hier te komen. Ja, nou dat had ik eerlijk gezegd niet verwacht. Want in Roermond lag niet zoveel. Maar hier, des te meer je naar het zuiden gaat, des te meer sneeuw er lag. Ja, ik zag al wat foto's voorbij komen van mensen die hier woonden. En ik had echt zoiets van, sneeuw. Komt dat nog deze kant op dan, richting Reuver, hè? Of Roermond? Helemaal niks gewoon. Dat was gewoon alleen een beetje grauw en grijs. Ja, die paar meter scheelt ook veel dat gebied. Ja. Qua hoogte. Dus, Ja, nou ja, leuk om weer hier te zijn. Weer terug te zijn. Leuk dat je weer bent. Ja, jij nodigde mij uit en toen zeiden we, nou laten we dan ook maar meteen een podcast opnemen, toch? Ja, inderdaad. Nou ja, goed, we hebben het de vorige keer natuurlijk over gehad. Wanneer was het eigenlijk? Ik heb echt geen idee. Ik denk ergens rond de zomer. Ja, was het toen iets snikheters? Op zo'n zwarte vrijdag, hoe noemen ze dat ook alweer? Dat iedereen op vakantie ging. Ah ja, dat zou zomaar kunnen. Toen was het heel druk op de weg, dat kan me nog herinneren. Maar ja, leuk dat je er weer bent. En ja goed, ik weet niet of je al een paar verbeteringen hebt gezien, dan wel online of in de studio, maar... Nou ja, ik kwam hier binnen en ik zei, het is hier zoveel lichter dan vorige keer. Ik weet niet hoe het komt. Terwijl toen was het buiten licht, dat weet ik wel. Maar ik denk dat het daarna gewoon donker is geworden. Zo. Ik denk dat dat is dat in mijn hoofd zit. Want nu is gewoon prima verlichting, ook voor de camera. Dus iedereen die hiervoor meekijkt, die ziet ons goed zitten. Ja, terwijl ik al mijn lamp had meegenomen. Maar toen ik hier binnenkwam, dacht ik, nou... Natuurlijk kan het altijd beter, maar dit is goed zat voor het kleine schermpje waar mensen dit op kijken, toch? Ja, het is voor een lokale omroep echt een prachtige studio. Ja, lekker klein, compact, eigenlijk alles wat je nodig hebt. Goeie tafel, spulletjes, alles bij de hand, toch? Absoluut. Want je zegt het al, inderdaad, de lokale omroep. Jij bent hier gewoon de hoofdbaas lokale omroep van 7 tot 9 op vrijdagavond, toch? Nou, ik ben niet de hoofdbaas van de radiozender, maar... ik voel me wel heel erg thuis hier in Maastricht. Ja, dat is zeker zo. Ja, ik ben nu al ongeveer 1,5 jaar zoiets. Ja, 1,5 jaar bij RTV Maastricht. En ik voel me er ontzettend thuis. Ja, het is wel qua omroep waar ik hiervoor heb gezeten. Ja, wel de volgende stap. En ja, ben ik heel erg blij daarmee, absoluut. Ja, want laten we jou even introduceren. Want dat hadden we nog niet gedaan. Terwijl we zijn nog niet zo lang bezig. Dus dat kan allemaal bij Shark Talk nummer 99 trouwens. Ja, mooi nummer. Ja, het gaat hard. Ik weet niet als er nog nummer 100 gaat komen. Ik weet in ieder geval dat ik nog eentje heb gepland voor volgend jaar. Oké. Maar ik heb liever niet tot die 100 is. Maar dat zit meer bij de hoofd. Weet diegene dat ook? Of? Nee, diegene is trouwens wel hier in Maastricht opnames. Dat weet ik wel. Oké. Maar dan moet ik me even verzinnen hoe ik dat ga doen. En als het wel is, dan is het wel zo. Dan komt dat ook wel een keer goed. Lucas. Ja. En jouw achternaam? Lejeune. Ja, zie je, dat kan ik niet uitspreken. Dus dan hou ik gewoon goed bij Lucas. Nee, dat hou ik er later aan op. Maar je radioprogramma heet Lucas On Air. Dat klopt, ja. Hoe ben je een beetje in die wereld van radiomaken gerold? Want dat is toch... thuis zet je de radio aan en dan praat er iemand tegen je. En ergens gaat er dan zo'n lampje branden, dit wil ik ook of zo. Nee, dat klopt. Nou ja, het verhaal van Lucas On Air, om het dan zo maar te zeggen, is ja, het is best leuk, maar het is ooit begonnen. En dat klinkt ook, dan gaat je jas, maar niet uit. Ja. Ja, dat is ooit begonnen en dat klinkt een beetje alsof ik het helemaal het einde vind, maar ja, destijds was het leuk, maar achteraf gezien heb je iets van, ja, het was leuk om toen te doen. Maar ik weet niet precies welk jaar het meer was, maar in ieder geval, toen ik 13 jaar oud was, toen was er via de AC Cultuurfabriek in Roermond of zo een mogelijkheid om, dat heette toen cultuurburgemeester van Roermond te worden. En ja, ik weet niet, dat zag ik in mijn gitaarschool liggen en toen dacht ik van, oké, nou, misschien is het leuk om op te solliciteren, want dat kon je eigenlijk gewoon op solliciteren, zeg maar. En ik vond het leuk om wat te doen in de stad, I guess, of zo. Ik weet het niet meer. Ja, dat toen dus gedaan. En toen... Ja, wacht. Want als je de podcast luistert, weet ik haak gewoon overal op in. Je zegt cultuurburgemeester van Roermond. Ja, het klinkt heel... Nee, wacht. 2000, toen je 13 was, hoe lang is dat dan geleden? Ik ben nu 19, dus 6 jaar geleden. 6 jaar geleden. Toen heb je misschien ook bij het Bevrijdingsfestival rondgelopen. Ja, dat klopt, ja. Ja. Met de burgemeester op het podium, toch? Op het podium, ja, toen, ja. Zie? Dus we kennen elkaar al 6 jaar. Nou, daar liep je natuurlijk ook al. Oké, ja. Nou, duidelijk. Dat lampje begon nu bij mij in de hoofd te branden. Cultuurburgemeester. Inderdaad, we hebben namelijk een keer Lucas gehad. Ja, dat is lang geleden alweer. Ja, inderdaad. Maar ja, goed, nogmaals, als je het zo hoort, denk je van, nou, dat is een hele
Wat een functie van heb ik jou daar of weet ik het wat. Maar goed, het is en blijft Roermond. Dus het was leuk om te doen. Nou, ik vind het juist heel belangrijk dat ze dat doen. Ik bedoel, het geeft toch ook wel weer gewoon nieuwe... Ja, hoe moet je dat zeggen? Toch weer net iets extra's aan die stad. Ja, zeker. Nou ja, goed. Ik bedoel, de gemeente deed dat hartstikke leuk. En ja, goed, ik heb er een paar dingetjes aan overgehouden. Mijn klasgenoten toen, dat daar nog van, cultuurburgemeester en dat, weet je wel. Maar ik vond het leuk om te doen. En prima, het heeft me dan uiteindelijk wel... En dat is waar het dus door is gekomen. Een Echt Zusteren lag toen Loes FM. Lokale omroep Echt Zusteren. En via... je moet een goede naam verzinnen voor je omroepstation. En dan denk je, lokale Loes. Omroep, Echt en Zusteren. Loes FM, ja. Loes, ja. Ja, toen ik de eerste keer erheen ging, dacht ik, is dat dan één vrouw of zo die dat dan doet? Of hoe zit dat? Als je het niet weet, of niemand je uitlegt, dan denk je... Ja, precies. Ja. Maar ik weet niet, toen via kwamen mijn moeder en haar vriend met een kennis van hem daar, die daar zo'n donderdagavondprogramma hadden. Ik weet niet meer hoe dat programma heet, maar dat was een hele vriendelijke man. En die had me daar toen gewoon een beetje geïnterviewd. Het was gewoon ongeveer een oudere man, die gewoon een beetje wat gekkigheid liep te halen, weet je wel. En die dacht van, laat de jongens langskomen. En toen dacht ik wel van, dus het was een oké studio daar en echt. Het was niet slecht. Het was zeker leuk. niet. En toen dacht ik, dat is eigenlijk wel leuk. En toen zei hij van, misschien kun je vragen hier aan die mensen of je een programma mag maken. Zo gezegd, zo gedaan. En toen was je hoe oud? 13 jaar toen, ja. Nog steeds, nog in diezelfde tijd? In diezelfde tijd, ja, dat was in diezelfde periode als dat ik toen, als 13-jarige op de radio. Ja, dat klopt. Ja, ik weet niet hoe mijn stem toen klonk, maar... Anders. Ja, anders. Gelukkig hebben we daar geen opnames meer van. Maar toen... na enige tijd, het duurde wel even eer dat die mensen daar overtuigd waren. Want die dachten natuurlijk ook van, 13-jarige, dat kunnen we dat wel. Maar ze hebben dat toen wel laten doen. Volgens mij waren ze alleen maar blij mee. Toen moest ik een naam verzinnen voor mijn programma. En dat is toen Lucas On Air geworden. En het is nog steeds Lucas On Air. Dus. Ja, maar ja, op zich klopt het toch? Ja. Ik bedoel, als je naam gewoon goed is. En voor mijn eigen naam, ik heb echt zoveel verschillende nicknames gebruikt. In alle verschillende facetten wat ik heb gedaan. En op een gegeven moment kwam je gewoon bij MC Shark uit. En denk ik, in principe, ik doe geen MC meer. Hè. Dat is nooit echt iets groots geweest of dergelijke. Mm-hmm. Maar als je dat op een gegeven moment als zoekterm hebt en je kunt daarop gevonden worden, dan gaat het wel om. En dan is het gewoon onhandig om de hele tijd te blijven switchen. Dus. Ja, ik had wel, toen ik ook naar andere stations ging, had ik iets van, waarom zou ik die naam moeten veranderen, weet je wel. En dus als je eenmaal een goede naam hebt die pakt, MC Shark, klinkt op. Ja. Ja, Lucas On Air hetzelfde. Ik bedoel, heel duidelijk. En dat is ook niet tijdsgebonden of zo. Heel veel van die radioprogramma's zijn natuurlijk qua naam tijdsgebonden. Ja, en dat is, daar dacht ik toen ook bewust wel aan. Van, ik wil wel een programmanaam hebben die ik altijd mee kan nemen, zeg maar. Want ja, goed, ik wist wel dat Loes hopelijk niet het laatste seizoen zou zijn, zeg maar. En dat geldt nu hetzelfde voor RTW Maastricht, hoewel ik me hier wel helemaal thuis voel. Ja. Maar als 13-jarige, wat ga je dan op de radio doen? Wat voor... wat ik toen deed, kan ik me niet meer zo diepte-interviews? Ja, nou, dat zal het niet zijn geweest. Maar wat ik me toen deed, kan ik me niet meer zo heel goed herinneren. Maar ik wist dat ik dan een paar standaard items moest doen, zeg maar, om toch een uurtje vol te krijgen. En toen draaide ik nog helemaal geen country muziek. Dus dat zat er ook nog helemaal niet in. Dus ik weet ook niet meer wat voor muziek ik draaide. Gewoon reguliere pop of zo, weet ik veel. Alles wat in de Loes playlist stond, klikte je gewoon aan. Ja, nou, ook niet echt. Want die playlist was ook niet zo fantastisch. Maar gewoon wat ik leuk vond op dat moment draaide ik toen, denk ik. Maar ik had er gewoon een paar items met... wat precies de items waren, weet ik niet meer. Eén van die items is wel nu soort van nog in Lucas On Air, althans degene erachter. Mark, belde toen iedere week met Mark, een Duitse vriend van me, over de voetbaluitslagen. Mark zit nu nog steeds iedere week in de show, maar niet met voetbaluitslagen. Maar op zich wel leuk dat gewoon mee evolueert, zeg maar. Ja, Mark is ook een stuk beter geworden. Ja, dat is zeker zo. Mark was het allereerste. En de telefoonverbinding neem ik aan ook. Ja, de telefoonverbinding ook, ja. Maar dan ben je dat op je 13e aan het doen. Dan ga je ook nog lekker naar school toe natuurlijk, hè, want leerplicht. Ja. Hoe laat was zo'n uitzending dan? Volgens mij ben ik begonnen op de woensdagavond. Hoe later weet ik niet meer. Ik tel ook mijn uitzending helemaal niet. Dus hoeveel uitzendingen dit is, weet ik niet. Maar volgens mij op woensdagavond, en dat nam ik dan op. Dus dat voice tracker daar heette dat. Toen is een keer woensdagavond live. Ben ik naar de zaterdag gegaan. Toen zat ik daar op zaterdagmiddag tussen 4 en 6. Oké.
Maar voor je schoolwerk, als je zaterdag of woensdagmiddag zeg maar vrij hebt, is dat ideaal als je s'avonds aan het opnemen bent. Dan heb je een beetje voorbereidingstijd. En zaterdag is natuurlijk sowieso ideaal. Ja, en ik heb de MAVO gedaan en achteraf gezien had ik het misschien niet moeten doen, maar dat was heel makkelijk. Dus ik had vrij weinig met huiswerk of wat dan ook. Nou, maar ja, het geeft je wel tijd en ruimte om dingen te doen die je wel wilde dan. Ja, toch? Zoals radio. Ja. Dan krijg je ervaring mee, zeg maar, op die woensdag. Dan mag je naar de zaterdagmiddag toe. Heb je daar een grote switch in gemaakt of weet je dat ook niet meer? In soort van opzet, want mensen die op woensdag... Van hoe het programma eruit zou ja. Oké, dat heet een format, maar dat geloof ik nu nog steeds. Dat zag ik ook nog niet zo in. Dan denk ik gewoon, ik heb gewoon een gast en ik heb een paar items die ik erin gooi. Dat is een format, heet hoor. dat een format? I don't know, maar ik heb het niet op papier staan. Maar dat is ook voornamelijk omdat... het format van Shark Talk is we gaan praten. Ja, einde precies. format. Ja, precies. Ja, zoiets. En dat is ook een format. En dat heb ik ook een beetje in de show. En ja, wel gewoon heel spontaan en heel leuk. En toen was het dus 2 uur. Nou ja, toen had ik dus nog een paar andere items erbij verzonnen. Maar nee, ja, het was gewoon iets langer en iets meer. Maar ja, ik had verder... ik deed gewoon uren daar maken. Ja, ik deed gewoon wat ik wilde. En dan maak je daar... dan krijg je daar ervaring, hè? We gewoon letterlijk inderdaad die meters maken. Wat ging er toen door je hoofd? Super slechte vraag, I know. Maar wat ging dan meer door je hoofd als een zijnde van waar wil je mee naartoe? Hè? Je bent dan verplaatst van die woensdag naar de zaterdag. Ergens moet je dan gedacht hebben, ik wil misschien wat meer of ergens anders terechtkomen. Of, ja, dat is zeker zo. Ik denk dat ik toen dat tijd voornamelijk met mijn hoofd met een uitwisselingsjaar zat naar Amerika. Dus toen heb ik nog niet echt gedacht van waar wil ik na Loes heen. Want Loes hing op het randje van afgang eigenlijk al die tijd al. Loes is ook failliet, het bestaat niet meer. Is volgens mij nu SOL 2 of zo. Streek om op Blindrug, neem ik aan. Maar ja, toen was ik niet echt aan het denken van, nou, ik wil naar een grotere zender. Ja, uiteraard had ik wel dromen van, nou ja, ik wil eens een keer bij Radio 2 zijn of zo. Ruud de Wild was mijn grote voorbeeld, omdat die, dat vond ik gewoon een leuk programma. En welke? Want Ruud de Wild heeft natuurlijk 100 programma's. Ja, de Wild in de middag bij Radio 2. Dat zag ik. Dus het programma bij Radio 2. Vandaar dat mijn zendtijd op zaterdag ook van tussen 4 en 6 was. Omdat hij ook op 4 en 6 zit. Dus vandaar. Dat is waarom ik daar toen voor koos. Goed nadoen, toch? Ja, precies. Maar toen zat ik eigenlijk ook, zodra ik het idee kreeg om een uitwisselingsjaar te doen naar Amerika, zat ik eigenlijk meer daarmee in mijn hoofd dan de toekomst van mijn radio. En dacht van, oké, ik ga dan toch een jaar weg, dan moet ik hier dan toch stoppen. Of Loes dan ook nog bestaat of niet, wisten we ook nog niet. Nou, en uiteindelijk bleek dat gezamenlijk te gebeuren. Dus Loes ging failliet en ik ging naar Amerika. Dus ja, dat was... Prima afsluiting. Ja, precies. En toen ik terugkwam van Amerika, toen ben ik pas gaan nadenken van, hoe nu verder met het programma. Maar toen dat tijd dacht ik er niet zo heel veel aan. Maar bij die uitwisseling komen we dadelijk, want er zijn er verschillende verhalen van. Dus laten we dat vooral bundelen. Dat is het langste verhaal. Vooral niet los van elkaar gaan doen, want dat is misschien wat het hoort gewoon letterlijk bij elkaar natuurlijk, hè, die uitwisselingen. Maar dan kom je terug en dan ga je toch nadenken over, wat is Lucas On Air nog? Want je hebt geen zender. Ja, dat klopt. Ben je toen gewoon YouTube live gaan en Facebook live en zo? Ja. Om toch maar je programma te maken? Nou, heel veel. Ik heb wel vaker op nagedacht om ook vanuit thuis te doen of zo. Maar ja, ik bedoel, daar moet je toch wat apparatuurtjes voor hebben en zo. En je kunt niet zomaar alle nummertjes draaien die je wil. Dus, ja, alles kan. Ja, het kan zeker. Maar ja, het is toch allemaal wat lastiger. Toen vanuit thuis doen heb ik nog niet gedaan. Lijkt me wel eens leuk om te doen. Want bij RTV Maastricht hebben ze bijvoorbeeld ook een mobiele studio. Dus dan kun je dat gewoon ergens neerzetten. En dan kun je vanuit daar draaien. Okay. Dus misschien dat ik een keer vanuit mijn tuinhuis doe of zo in de zomer. Gezellig barbecue, wat dan ook. Maar dat zien we dan wel. Maar nee, toen ik terugkwam, ik weet niet precies hoe ik er terecht bij ben gekomen. Maar toen zag ik dat ML5, de voormalig RTV Roermond. En heet dat ook Reuvel daar, die kant? Hoe heet dat ook alweer? Wat? Dat gebied, zeg maar. Je hebt Leudal en dan nog een andere streek bij Roermond. Links. Ja, ik weet het ook niet. Nee, in ieder geval die streek, zeg maar. Maasdalen, of weet dat, Roerdalen? Ja. Heidhuizen, Roggel, die hele dingen bij elkaar. En die zijn dan samengegaan met het voormalige 3ML of zo. En dat is dan ML5 geworden. Dat er dan 5 van die regio's bij elkaar zitten. Ja. En toen zag ik die zender en toen dacht ik van, misschien kan ik daar terecht met mijn programma.
Dus toen heb ik hem benaderd en kon ik daar mijn programma gaan maken. Lekker makkelijk. Gewoon aankloppen en zeggen van, hey, dit heb ik al gedaan en mag ik binnen. Ja, ik weet niet hoe ik het heb gedaan, maar ik heb toen wel een promo opgenomen of zo. Dus iets een beetje uitgelegd van wat is Lucas on Air. Maar ja, dat is gewoon een radioman daar. Die baas, dat is gewoon een hobby, is een hele vriendelijke man verder. Maar ja, dat zijn gewoon mensen die dat vrijwillig doen. En die zijn bereid als ze andere vrijwilligers hebben. Dus ja, die vonden het prima. Zei, als je een beetje een fatsoenlijk programma hebt, dan kun je dat gerust wel komen doen. Ja, dus dat, op zich wel heel chill, want dan geven ze inderdaad wel gewoon echt veel mensen kansen die dan natuurlijk die op de radio komen. Klinkt voor heel veel mensen heel ver weg, terwijl er zijn zoveel streekomroepen natuurlijk. Ja, die daar kun je zo bij terecht. Nee, ja, dus, die willen natuurlijk gewoon programmering hebben, want anders zijn ze gewoon een playlist aan het afdraaien. Ja, precies. Nou ja, playlist gewoon automatisch gegenereerde muziek. Dus dat is, ja, maar het is dat of een programma of iets, ja. Nee, maar het is niet dat je daarvoor betaald krijgt, wat je al zegt. Je bent vrijwilliger op dat moment. Ja. En dan krijg je de ruimte op een bepaald tijdstip om, in dit geval, je eigen programma gewoon in te vullen. Dan word je ook ouder. Hè? Je groeit daar ook in mee. Je bent op dat moment al naar Amerika gegaan. Is dat ook het moment dat je zeg maar wat meer die country muziek dan bent gaan draaien? Ja, eigenlijk zodra ik terugkwam van Amerika. De eerste plaat die ik ook draaide nadat ik terugkwam van Amerika was een country plaat. Maar eigenlijk in Amerika, ik zeg altijd, hoe meer je naar muziek gaat luisteren, hoe meer je het leuk gaat vinden. Al is het wat voor een soort muziek ook. Ik bedoel, als je er constant naar luistert in de radio of wat dan ook. Of als het om je heen is. Hè, dus als je het zelf nog niet eens controleert, dan ga je het op een gegeven moment toch wel leuk vinden. En in Amerika was er één betreffend country radiostation dat heel veel country muziek draaide. En op school hadden ze dat bijvoorbeeld opstaan af en toe. In de schoolbus stond dat op. In de auto van gastgezinnen stond dat de hele tijd op. Dus ja, dan vond ik dat wel leuk. Het is gewoon een kleine indoctrinatie eigenlijk dat jaar geweest. Ja, precies. En dat vond ik ook nog best wel leuke muziek. En toen dacht ik, oké, dat is dus muziek die ik vanaf nu mijn programma kan gaan opnemen. Ja, maar het verschil tussen opnemen en laten overheersen zit natuurlijk een verschil in. En je komt natuurlijk, je komt terug uit Amerika, je maakt al een soort radio, of je maakt al radio, zo moet ik het zeggen, met misschien wat andere muziek. En op een gegeven moment ga je daar toch wat meer van deze stijl erin gooien. Mm-hmm. Krijg je dan dan reacties op? Of hoe? Ja, in het begin misschien een beetje. Van gewoon familie of zo die luistert. Ik dacht van, het is wel leuke muziek. En ik zelf luisterde dan ook gewoon naar. Gewoon in mijn vrije tijd. Dus dan denk ik zo, dat is toch wel... Zetten toch een paar behoorlijk leuke nummers tussen. Dus ja, dat vonden ze wel leuk. Dus ja, vanaf toen heb ik wel gedacht van, de muziek die ik draai is 50% country en 50% aanwezige artiest of onderwerp van de dag. Ja. Dus wordt toch weer een beetje formatje. Ja, dus weer een beetje erbij. Ja. Nee, maar dat is toch wel inderdaad hoe je daarin groeit. En dan zit je inderdaad bij ML5 en dan word je beluisterd door al 5 verschillende regio's. Ja, dat is de bedoeling. Maar ze zitten daar overal. Dus in iedere gemeente of iedere dorp staat dat wel ergens aan, zal ik het zo zeggen. Ik hoop het. Daar gaan we toch wel vanuit. Ik bedoel, ze hebben nog bestaansrecht, denk ik. Dat is waar. En ergens kom je dan hier terecht? Ja. Is dat opeens of wil je gevraagd? Of is het... Nee, dat was niet opeens. Dat ik hier zit heb ik te danken aan 2 hele toffe gasten. Dat zijn Mick en Henry. En toen ik naar de zaterdag ging op Loes FM... tussen 4 en 6 hadden hun een ochtendprogramma bij Loes FM. Of ik weet niet meer precies tussen hoe laat. Maar ik ging altijd iets eerder, zodat ik ze tegenkwam. Dus iedere keer dan, hey jongens, zijn we weer klaar met de show, weet je wel. Dan even kletsen iedere week. En 2 hele toffe gasten. Toen hadden ze ook nog geen familie, zeg maar. Waren ze ook nog niet getrouwd. Gewoon, volgens mij net afgestudeerd en gaan werken, zeg maar. Ik weet ook niet precies hoe ze elkaar hebben leren kennen, maar... Sorry, achter je gaat vuurwerk af. Ja, ik zag het ook inderdaad. Ik hoor het niet. Maar prima. Ja, dat ze dat tijdens de uitzending zomaar doen. Dat is leuk. Maar ja, die zaten dus op de zaterdagochtend bij Loes. En toen ik terugkwam van Amerika, zaten die plots bij RTW Maastricht. Toen ben ik nog een beetje in contact gebleven via Facebook en Instagram. En ik weet niet precies hoe, maar ja, in het midden van ML5 tijd zei ik, hey jongens, hoe gaat het? Kan ik niet eens een keer langskomen? Eigenlijk gewoon
gewoon zomaar gevraagd. Ik wilde het gewoon graag zien hoe het hier was. Het was ook nog niet deze studio, het was de oude studio van RTV Maastricht. Ik had het navigatiesysteem naar de oude studio ingesteld. En toen dacht ik, toen ik het fotootje zag, denk ik, daar ben ik vorige keer niet geweest. Ik moet een ander adres hebben. Gelukkig ga ik dan nog in onze chat staan. Dus ja, de voormalig Centre Ceramiek staat RTV Maastricht. Toen ben ik daar heen gegaan en een beetje gezien hoe het was. En toen zag ik, het was precies deze tafel ook, zeg maar, alleen ergens anders. En toen dacht ik van, het ziet er wel leuk uit. Het zal wel heel tof zijn als ik hier mijn programma kan maken. En toen zeiden hun van, die man kun je hiervoor benaderen. Gewoon de radiocoördinator destijds van RTV Maastricht. En die heb ik toen benaderd. Eigenlijk op dezelfde manier als ik het bij ML5 heb gedaan. En dan is het niet zo dat je bij ML5 kan blijven en dat je het hier ook gaat doen dan? Jawel, dat heb ik toen een tijd gedaan. Okay. Ja, nadat ik eenmaal binnen was bij RTV Maastricht. En dat kwam er net carnaval tussen. Dus dat was, in Maastricht is dat nogal onhandige timing. Maar goed, alle begrip voor natuurlijk. En dus ze waren eigenlijk ook die radiobaas hier van RTV Maastricht was heel netjes. En was er heel erg meewerkend. Echt super vriendelijke man ook. En die heeft me dus de kans gegeven om dan hier ook mijn programma te komen mogen maken. En daar ben ik wel heel erg dankbaar voor. Want omdat ik hier dus nu zit, heb ik wel mijn eigen programma echt kunnen verbeteren. Het is dan wel echt anders dan dat het bij ML5 was. Ja. Nou ja, je zit ook gewoon in de hoofdstad op dat moment. Hè. Het is ook gewoon een andere soort setting, sfeer en dat soort dingen. Ja. En RTV zit natuurlijk op meer plekken volgens mij. Als een zijnde gewoon de naam. Ja. Maar dit is dan Maastricht. Mm-hmm. Ja, ik bedoel, je ziet in het logo ook RTV en dan die streep en dan Maastricht. Betekent dat ook dat je dan op andere... Ja, natuurlijk zijn er andere luisteraars. Want je zit op een andere regio. Mm-hmm. Dat je dan anders te werk moet gaan dan dat je in het Roermondse moest? Ja, weet ik niet zozeer. Ik heb gewoon altijd mijn eigen programma gepresenteerd. En dat doe ik nu ook nog steeds. En kan inmiddels wel zien hoeveel mensen er luisteren en zo. En hoeveel mensen er op dat moment kijken enzovoort. Maar ja, ik heb gewoon altijd mijn programma gemaakt. En zo heb ik het ook gezegd. Dit is mijn programma. Zouden jullie dat leuk vinden om uit te zenden? En dan neem ik aan dat de omroep zelf kan inschatten of dat bij de omroep was of niet. En als we aangezien een ja hebben gezegd, dan zal dat ook wel zo zijn. Dus ik blijf gewoon mijn programma maken. En en Maastricht vindt het redelijk leuk tot nu toe, denk ik. Ja, anders was de omroepbaas al een keer langs geweest. Ja, precies. Wat ik hoor altijd vanuit RTV Maastricht is dat ze het heel leuk vinden en dat ze regelmatig luisteren. En daar ben ik heel blij mee. Ja, dat is alleen maar positief, zeker. Je zegt al, het is één gedeelte natuurlijk van je leven, zal ik het zo zeggen, het radio maken. En ik kan je nog wel allemaal dingen gaan vragen over waar wil je allemaal nog naartoe. Mm-hmm. Maar je zei al, eigenlijk gewoon Radio 2 en dan Ruud Wild van zijn desk aftrappen. Ja, ik weet niet. Als je de laatste tijd er zo over nadenkt, dan weet ik niet. Ik zie wel waar het schip strandt. Het lijkt me leuk, laat ik het zo te zeggen, om Lucas en nog te blijven verbeteren. Nog gewoon flink wat dingen eraan te verbeteren en een echt show te maken, zeg maar. En dat dan met die show ook naar een andere zender te gaan. Nou ja, je bent al veel meer bezig op socials dan dat je voorheen deed. Je bent steeds zichtbaarder. Hè? De camera's die er nu ook hangen, je kunt gewoon meekijken. Ja, dat zijn natuurlijk wel allemaal elementen die gewoon helpen in de branding, zeg maar, dan alleen maar tussen 2 en 6. Tussen 4 en 6 of tussen nu 7 en 9, zeg ik goed, yep. Ja, aanwezig zijn op de ether en dan weer weg zijn, zeg maar. Ja, precies. Dus op die manier is dat natuurlijk wel weer een positieve stap. Maar we hadden het net al over, je noemde het net al, die uitwisseling. Mm-hmm. Dat zorgde wel heel erg voor een draai, zeg maar, zowel in wie jij bent als wat je draait. Ja, en ook de invulling van de show. Ja. Dus dat heeft wel een behoorlijk impact gehad. Je mocht een jaar lang naar Amerika. Ja. In een uitwisselingssysteem. Ik heb daar de ballen verstand van, dus je mag me alles uitleggen. Want ik snap dat er uitwisselingen zijn. Ik snap dat er mensen van scholen, zeg maar, toch? Ja, het is niet vanuit school gegaan, maar een soort van. Ja. Vaak vanuit scholen, dat klopt mij zin wel. Kennis mogen maken met een andere cultuur op een andere plaats, andere mensen, gastgezinnen, dat soort zaken. Hoe kom jij er dan bij terecht als het niet via school is? Ja, goed, er zijn dus uitwisselingsprogramma's die je buiten school kunt doen. Het is lastig om ergens te beginnen, maar laat ik het zo zeggen. In 2017 ging ik met mijn vader in de herfstvakantie naar New York. Een week. Dat was mijn verjaardagscadeau destijds, denk ik.
Ik weet niet, maar het was een cadeau, natuurlijk. Om een week naar New York te gaan. En daar keek ik toen echt ontzettend naar uit. Dat was ook gewoon super vet. En ja, toen dacht ik van oké, nou de eerste keer Amerika is toch een big deal, zeg maar. En ja, ik wil niet zeggen dat ik het vanuit daar de inspiratie heb gekregen. Maar ja, goed, het heeft er waarschijnlijk wel aan bijgedragen. En toen ik terugkwam ter voorbereiding van die reis. Ja, ik wilde gewoon kijken van, wat staat me te wachten? Wat kunnen we gaan doen, zeg maar, wat vind ik leuk? Keek ik een of andere YouTuber die ook een week naar New York is gegaan. En toen daarna terugging naar zijn oude gastgezin in Murfreesboro, Tennessee. Dus eerst had hij dan die reis naar New York, waar hij dan alles in New York uitlegde. En daar keek ik dan eigenlijk voor, maar die vlogs gingen vervolgens door in Tennessee. En toen had hij het over, het tweede gezin en tweede familie, zeg maar. En een heel ander leven, heel veel dingen die hij daar heeft leren kennen en zo. Toen dacht ik van, dat klinkt wel interessant. Hoe gaat het in zijn werking? En toen ben ik daar gewoon op gaan googlen. En toen kwam eigenlijk de eerste website die naar boven kwam. En ik mag het bedrijf nu zelf ook... Mag ik het bedrijf zeggen? Ja, ik ben geen commerciële organisatie. Ja, want ik ben zelf namelijk helemaal 2 handen in buik met Travel Active. Ja, toen kwam ik dus de website van Travel Active tegen. Daar heb ik denk ik ook bij stage gelopen. En ik ken iedereen daar. Super toffe mensen. Dus toen kwam ik de website van Travel Active tegen. En daar stond dan op van... boek een uitwisselingsjaar naar Amerika voor een jaar. Ga een jaar op een high school... gewoon studeren, zeg maar. Of studeren is gewoon als aanwezig zijn. Aanwezig zijn. Ja, gewoon meelopen, meedoen, mee in de klasse. En dat zou dan een tussenjaar zijn. Dus het gaat niet vanuit school. Je doet je VMBO afmaken of je HAVO afmaken. Wat je dan ook doet. Dus in mijn geval VMBO afmaken. Dan dat uitwisselingsjaar. En dan daarna door naar het MBO. Dus dat was voor mij... Hoe oud ben je dan? Even denken. Ik ben nu 19. Nee, toen ik vertrok was ik 15. Maar dan ben je leerplichtig in Nederland. Dat klopt. Dus dat school-element is dan verplicht of zo? Vanwege je gaat een high school jaar doen. Ja. Dus je gaat er echt naar school. Hè? Dus, en dat geldt ook gewoon als leerjaar. Als leerjaar, ja. Okay. Dat kun je inderdaad bij de gemeente gewoon aangeven. En daarna... Dat wist ik niet. ja, dat had geweten. Hey, ik ben weg, ja. Doei. Ja, precies. Ja, het jaar daarna kreeg ik wel een brief van, zit je er nog steeds? Ik denk, nee, ik ben nu gewoon terug. Maar mocht dat ook? Nou, dan blijven nog ja, nee, precies. Maar... nee, je kunt dat gewoon als leerplichtige, als je maar naar school gaat, dat is het belangrijkste. Ja. En dan vind je die website. Mm-hmm. Wat vind je op zo'n website? Gaan gewoon volledig reclame maken, hoor. Dat maakt allemaal niet uit. Ja, maar... ik vind prima. Ik vind, nogmaals, Travel Active. Ik heb ook een tijd van alles met een stage gelopen en zo. Ja, wat je er eigenlijk gewoon op vindt, is uitleg over het programma. En vrij snel, als je contact opneemt, verwijzen je naar een informatiebijeenkomst. Dus ze hebben bijna iedere week wel op zaterdag een informatiebijeenkomst. Met corona dan wel online, maar gewoon een informatiebijeenkomst over het programma. Hoe het gaat, hoe het in zijn werking gaat. Wat de kosten zijn, alles erop en eraan. En daar kun je dan echt een inkijk kijken van hoe dat is. En kun je ook spreken met oud-studenten die dat gedaan hebben. Dan kun je dus daar echt een goed beeld krijgen van hoe zo'n high school jaar in zijn werking gaat. Maar je zit dan zelf nog op het VMBO, hè? Of je gaat het afronden, je gaat je diploma daar halen. Dan kom je op zo'n website terecht en dan eigenlijk vanwege die YouTube-video. Ja, eigenlijk wel, Dus je hebt ook eigenlijk geen idee wat je op die website kan verwachten, welke informatie er eigenlijk allemaal bij je hoort, zeg maar. Ik voel een oude vraag aankomen. Ik voel een oude vraag. Wat kost het? Dat kom ik sowieso nog wel op. Maar nee, meer het feit van... Iets moet je dan nog eens een keer triggeren op die website. Dat je denkt, maar dit past wel heel erg bij mij. Want natuurlijk doen een hoop jongeren dat. Wereldwijd gezien een hoop jongeren. Maar nog steeds maar een heel klein percentage van iedereen natuurlijk. Ja, dus, dat percentage wordt wel steeds groter, heb ik het idee. Maar, maar als je dan over 0,zoveel% van de wereldbevolking spreekt, is dat nog steeds een heel klein percentage. Relatief natuurlijk wat meer mensen. Maar alles in zijnde van, ergens moet er dus een trigger op die website zitten voor jou. Dat je denkt, ik heb dit gezien in de video. Want meer informatie had je niet. Je komt op die website terecht en je denkt, dit is iets voor mij. Mm-hmm. Ik vind dat vooral heel... weet je, wat vond jij op die website dat je denkt... Ja, ik weet niet of dat... Wilde je hier weg of wilde je daar zijn? Dat kan natuurlijk ook, hè? Ja, maar dat kan ook. Dat is een goede vraag.
Ja, ik weet niet of ik dat als 15-jarige wist. Maar ik had wel iets van, oké, ik heb nu dat VMBO. Je mag wel bij de microfoons praten, maar ik sorry. denk, ik was dit hoef ik je dat niet uit te leggen. Nee, dat klopt. Dat hoef je ook niet te doen. Maar je hebt geen koptelefoon op, dat is ja. het meer, ja. Ja, normaal had ik iets van... ik weet eigenlijk niet meer waarom ik echt dacht van... Oké, dit is iets wat ik wil, maar ik dacht het gewoon. Ik dacht Ja, maar gewoon, als 15-jarige, Ja. dat je dan denkt... Dit lijkt me wel tof. Het kan een avontuur zijn dat je denkt, dat ga ik dat doen. Ja. Of dat je juist denkt, ja, de studie is daar beter. Nee, dat qua school hoef je het niet te doen. Maar ik dacht gewoon, oké, ik vind het vet, weet je wel. Het lijkt me tof om een jaar in Amerika te wonen. Waarom wist ik eigenlijk niet zo goed. Ja. Staat er dan ook op in welke plaatsstad Nee. je komt? Het is gewoon, je kunt je aanmelden, of in ieder geval je kunt naar zo'n informatiedag. Mhm. Maar zat er in jouw hoofd dan van ik wil per se dan naar richting New York toe of juist naar de andere kant toe? Of? Nee, totaal niet. Heel veel studenten die misschien vertrekken hebben dat wel, voornamelijk ouders, want die kunnen er heel slecht tegen dat ze totaal geen idee hebben waar ze in Amerika terechtkomen. Toen ik ook stage liep bij Travel Active, constant moeten uitleggen van oké, je gaat een jaar naar Amerika, maar je weet niet waarheen. Ja, dat is voor heel veel mensen lastig te begrijpen. Pap en mam, Ja. ik ben een jaartje weg. Ja. Ik heb geen idee waarheen. Ik weet dat het aan de andere kant van de oceaan is. Dat wel. Ja. En het bedrag mag je hierin overmaken. Ja, precies. Ja, zo ging het eigenlijk wel, ja. Maar mijn ouders waren eigenlijk wel meteen van oké, het klinkt goed. Het was natuurlijk wel duur, dus ik moest er wel ook mijn eigen steen aan bijdragen. En dat heb ik dan ook echt wel gedaan. Want wat kost dat? Destijds kostte het... Ja, inflatie hoef je niet mee te rekenen in de Oké. huidige tijd. Ja, nu weet ik het programma, het kost niet meer zo goed. Maar destijds denk ik dat het all in, dus zeg maar volledig €15.000 kostte. Dat is een heftig bedrag. Ja. Ik bedoel, dat is geen studentenjaar Nee, absoluut niet. op de vervolgopleiding. Maar dan ook al in, hè. Dus dan heb je ook echt alles. Dus ook met vakanties daar en zo en zus en zo. Dus dan gewoon alles wat je dat hele jaar uitgeeft met programma kosten. Dus dat is niet programma kosten vanuit Travel Active, dat is iets goedkoper dan. Dus ja, dat zat destijds rond de €11.000 ongeveer of zo. Nou, is nog steeds heftig. Ik Ja. bedoel, voor heel veel mensen is dat niet binnen handbereik, zullen we het zo zeggen. Zeker. En ik praat er heel makkelijk over, maar goed, dat was destijds natuurlijk buitengewoon fantastisch dat mijn ouders dat daarvoor over hadden. En achteraf gezien, is het misschien wel zelfs helemaal niet een €11.000 uit te drukken. Wat ik al heb meegemaakt. Nee, oké, maar dat is natuurlijk heel vaak met dingen die je meemaakt, daar kun je dat prijskaartje niet aan hangen. Maar iedereen die daarmee bezig is, wel, want ze moeten er geld aan verdienen en je moet daarheen. Mm-hmm. Dus de vlucht wordt niet goedkoper als Nederland verder komt in het WK. Hè? KLM denkt ook, nou, het is heel kut in Qatar, maar ik ga wel vliegen. Je zegt al van de prijzen van nu weet je wat beter? Of zei je dan nee, niet? ik weet de prijs van nu niet. Van toen. Ja, van vorig jaar wist ik het wel nog, omdat ik er natuurlijk dan een jaar stage gelopen. Alleen, het zal nu wel iets duurder zijn. Ja, maar dan ga je daarheen, of dan mag je daarheen. Wanneer krijg je dan te horen waar je heen gaat? Of is dat gewoon vliegticket op Amsterdam en dan krijg je het in je hand gedrukt? Nee, dat zal ook wel heel erg vet zijn. Maar trouwens, er zijn heel veel travel agencies die dat gewoon doen. Ja, hoor. Nee, dat nog net niet. Goed, wat in mijn geval zo was, is als iemand zich aanmeldt voor zijn aanmeldingsprogramma of voor zijn uitwisselingsjaar, dan krijg je dus een heel groot aanmeldingspakket. Eigenlijk alles wat je bent. Dus gewoon het totale persoon wat je bent. Wat vind je leuk? Wat voor school heb je gedaan? Doktersverklaring, bla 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 bla. Alles erop en eraan. En op basis daarvan, dat sturen ze naar zo'n partnerorganisatie die ze daar hebben in Amerika. Dus in Amerika heb je eigenlijk alleen maar met die partnerorganisatie te maken. Die zeggen dan oké, nou deze studenten nemen we aan of deze studenten nemen we niet aan. Dus het kan ook nog zijn dat je niet wordt aangenomen. Maar Travel Active zorgt ervoor dat jouw aanmeldingspakket er zo goed uitziet tot de kans dat je niet wordt aangenomen redelijk klein is. Ja, oké. En Travel Active schat zelf in van, zijn deze studenten er geschikt voor, ja of nee? En dan zijn er soms ook dingen in zo'n aanmeldingspakket van studenten die Travel Active eruit haalt. En dan zeg van bijvoorbeeld foto's met alcohol of zo. Want in Nederland is dat heel normaal, in Amerika niet. En dan foto's met alcohol of zo. En dan zeggen wij in Travel Active zo van, hey, niet doen als je daar bent. Hè, dat mag je niet doen. Dan zijn ze daar en doen ze het toch. Maar goed, dus wij proberen als Travel Active gewoon de studenten... Alsof de jongeren daar dat niet doen. Ja, dat is ook alweer zo. Alleen als uitwisselingsstudent kun je een huisstudent worden. Die jongeren niet, die zijn thuis. Ja. Dus dat is gewoon... je moet je wel gewoon aan bepaalde regels houden. Ik heb me dus zo'n aanmeldingspakket ingevuld, opgestuurd naar Travel Active, aangenomen door Ayusa, dat is de partnerorganisatie. En dan kom je eigenlijk in een heel grote
draft terecht. Dus gewoon op de website van Ayusa. En word je aan de medewerkers daar je profiel doorgestuurd. En die medewerkers zorgen er daarvoor dat jij een gastgezin krijgt en een school. Dus ja, een plaatsing op een school waar je in de school kunt voor een jaar en een gastgezin. Als die 2 dingen rond zijn, dan pas krijg jij het te horen. Dus niet als je alleen al een gastgezin hebt. Dan, ja, we moeten wel nog kijken waar je naar school gaat. Pas als die alle 2 die dingen zeker zijn, dan pas krijg je het te horen. Nou ja, dat kan best lang duren. Ik was er in september 2018 ingeschreven. En ik kreeg in augustus 2019 pas te horen dat ik ging vertrekken. Een week voordat ik ging vertrekken. Dus zo kan het gaan. Je moet Beetje vertrouwen hebben. een beetje vertrouwen hebben, ja. En kan het zijn dat je niet kan gaan? Ja, dat kan zo zijn. Maar in mijn geval, ja, het gaat nu daarover. Kreeg ik het redelijk later horen, maar dat is vrij normaal. De Amerikanen zijn gewoon nogal redelijk last second en die zijn gewoon heel druk. En mijn gastgezin dacht van oké, nou we gaan hosten. Dus we kiezen de 2 studenten uit. Doorgegeven en nou, volgende week staat het in het vliegtuig. Dus vandaar. En dan kom je in een totaal andere omgeving, totaal andere plek terecht. Ja. En dan is het gewoon, je zegt al september ongeveer? Ja, het was ook, ja, volgens mij staat, even kijken hoor. Staat hierin nog. Dus even kijken, ik heb het in de inhoudsopgave staan volgens mij. Ja, augustus 2019. Dus dat is meteen ook eigenlijk bij het nieuwe schooljaar drop je er ongeveer in. Ja, toen was daar het schooljaar al begonnen. Dat ligt er een beetje aan wat voor school je op terecht komt. Sommige scholen beginnen iets later, sommige niet. Dat is niet nationwide geregeld, zeg maar. In Amerika. Ja, Het wordt gewoon per school besloten. En mijn school was toen al 2 weken bezig. Dus, Oké, maar dat is acceptabel om dan als exchange student daar binnen te hobbelen. Absoluut. En dan? Dan is het gewoon meteen mee in de flow en mee met gastgezin in de dagdagelijkse niet helemaal. Ik heb misschien 1 ding niet erbij gezegd, maar dat maakt niet zoveel uit. Voordat je dus vertrekt, ga je met een groep Nederlanders, en hier komt Lucas en Nero ook weer bij kijken, ga je met een groep Nederlanders een New York oriëntatie doen. Dat heeft Travel Access zo geregeld. Dus je vertrekt op een woensdag en dan blijf je tot en met zaterdag in New York. Op zaterdag vlieg je door naar je gastgezin. Dus woensdagmiddag kom je aan in New York. Okay. Dan een beetje sightseeën. Donderdag sightseeën, vrijdag sightseeën. En dan zaterdag naar je gastgezin. En in eerste instantie... Maar niet iedereen uit die groep komt op dezelfde school en plekken terecht? Iedereen gaat ergens anders zijn. Okay. Dus het zijn gewoon een groep studenten die week allemaal vertrekken, net zoals jij. En in eerste instantie dacht ik van, weet je, groep Nederlanders. Ik ben al eens in New York geweest, 15 jaar. Dat klinkt heel verwend, maar dat dacht ik toen. Van ik heb er niet zo... Ja, ik denk van, nou, als ik had kunnen kiezen destijds, had ik nee gezegd. Maar achteraf ben ik alleen maar blij dat ik dat niet had gedaan. Want dan had ik een van mijn beste vrienden niet leren kennen. En dat is Daan. En Daan is weer ook wekelijks onderdeel van Lucas en Nero. Dus. Nou, maar ja, dat is natuurlijk soms een beetje dat toeval van lotbepaling. En dat je denkt gewoon, we gaan dat gewoon doen en we zien wel waar het schip strandt. Ja, maar je kon ook niet kiezen. Dus je vlucht wordt dan gewoon geboekt naar die groep. En nou ja, dat is gewoon onderdeel van het programma. Dus. Maar ja, aan de andere kant 3 dagen met mensen op pad die erna tussen aanstekens nooit meer hoeft te zien in theorie als je het niet zou willen. Nee. Want je zit toch op een andere plek in de wereld op dat moment. Maar dan moet je een heel jaar daar blijven. Ja, dat klopt. Hoe ga je daar je week eigenlijk in? Want hier heb je vaste rituelen en je weet waar je heen wilt of wat je gaat doen met vrienden of naar een sport of dat soort dingen. Mm-hmm. Moet je daar allemaal opnieuw ontdekken. Ja, dat klopt. Wij kwamen dus op zaterdag bij het gastgezin aan en school was al bezig. Dus maandag meteen naar school. Wat we die zondag hebben gedaan, weet ik niet zo heel goed. Het was het was gewoon al vrij snel maandag. Gewoon een beetje moe van het reizen allemaal, weet je wel. Dus ik denk, ik ben er toen gewoon voor gegaan. We zijn toen maandagochtend gewoon naar de directeur gegaan daar van die school. En vakkenpakket kiezen. En oké, nou goed, dan als je dit vakkenpakket hebt, dan nu moet je bij dit lokaal zijn. Dus veel plezier. Dus ja, zo ging dat. En dus toen ben ik maar gewoon meteen aangesloten, ja. En dat is gewoon 5 dagen naar school toe, net zoals het hier is. En, en school begon er om 7:30. Dus, veel te vroeg. Yep. Dus toen zat ik ook nog redelijk ver van school af. Dus ik moest dan wel iedere dag om 6 uur op, voor school, ja.
Nee, dat gaat er mij in mijn hoofd echt niet meer in. Veel te veel. Nee, veel te vroeg. Maar dan start je daar dus meteen met school. Ja, hè, je moet je in iedere klas, of met je klas voorstellen wie je bent, wat je doet. En zal natuurlijk wel nieuwsgierigheid oproepen, want je bent iets wat de rest niet is. Ja. Hè? Nu zal het Engels bij jou wel oké zijn, denk ik, in die tijd al. Ja, het was niet zo goed als nu, maar... Nee, maar je kunt je verstaanbaar maken. En ja, zeker. En daar sowieso wel genoeg. Maar dan moet je ook meegaan in dat schoolritme. Dus je krijgt die vakken, je krijgt die lessen. Natuurlijk alles in het Engels. Maar dan moet je op een gegeven moment testen doen, examens doen. Dat soort dingen. Wordt daar nog rekening mee gehouden dat je dan niet vandaar bent? Ja, ligt eraan in hoeverre jij je daar je uitdaging in wil zoeken. Tuurlijk kun je altijd aangeven van ik vind het iets te moeilijk of zo, maar ik heb dat eigenlijk nooit hoeven doen, omdat het allemaal wel ging. Maar je moet vanuit die partnerorganisatie, want daar heb je dan heel veel mee te maken, want Travel Active is gewoon puur alles voor Nederland. Ja. En vanuit daar heb je met die Amerikanen te maken. Van hun moet je wel een bepaald grade point average halen. Dus dat is, dan hebben ze een bepaald systeem waardoor je boven een bepaald average moet zitten van je grades. En dan mag je blijven. Als je daaronder zit, dan krijg je een waarschuwing. En dan moet je kijken, oké, wat kunnen we doen om dat te verbeteren? Maar vrijwel alle Nederlandse studenten hebben daar geen problemen mee. Tenzij je echt met hele andere dingen bezig bent, zeg maar. Ja, oké, maar dat is dan ook wel weer... Hè, ze mogen wel iets van je verwachten als je daar zit. Dus dat is het schoolgedeelte. Maar daarlangs heb je natuurlijk ook gewoon het reguliere leven. Ja. Je gewoon dingen te doen. Hoe ben je daarin gestapt dan? Nou, daar ben ik eigenlijk meer ingetrokken, om het zo te zeggen. En dat kwam gewoon puur door mijn eerste gastgezin. Dat heb ik ook nog helemaal niet gezegd trouwens. Maar dat komt vanzelf wel, I guess. Maar toen ik werd gebeld, werd gezegd, we hebben een plaatsing voor je. Maar dat is een temporary placement. En dat komt niet vaak voor. De meeste studenten worden gewoon gebeld en gezegd, we hebben een placement. En dat is voor een jaar? Dat is voor een jaar. Maar bij mij een temporary placement. En waarom was het een temporary placement? Omdat mijn school op een uur afstand rijden lag. Omdat alle scholen in de omgeving van dat gastgezin nee hadden gezegd. Alleen de school waar ik op terecht kwam, ja. We nemen ze nog wel. Dat vinden we toch leuk. Dat was dus wel een uur rijden voor die mensen. En die schoolbussen rijden maar binnen een bepaalde kilometer om die school heen. Psychologisch, ja. En hun lagen daar buiten. Dus dat betekent dat hun iedere dag ons op en neer moesten rijden. En dan hebben ze gezegd, oké, dat kunnen we voor een paar weken doen. Maar daarna is het misschien goed om een ander gastgezin voor ze te vinden als ze daar eenmaal wat mensen kennen en zo. En dan zegt misschien iemand ook, wij nemen ze wel over. En ik heb het ook verzeur, want ik had een Duitse gastbroer. Maar die Duitse gastbroer is uiteindelijk wel een ander gastgezin terechtgekomen dan ik. En dat kan. Dus dat is verder helemaal geen probleem. Dus ja, mijn eerste gastgezin, daardoor ben ik eigenlijk echt, heb ik daar alles leren kennen. Mijn gastmoeder Jess heet ze daar. Die werkt nu nog steeds voor Ayusa. Dus is daar een regional manager. Oké. Dus je hebt daar een eerste aanspraakpunt. Dat is een lokale coördinator, noemen ze dat. Iemand waar je gewoon bij terecht kunt met problemen, als er wat is. Leon en ik waren vrij makkelijk, dus mensen hadden geen kinderen aan ons. Maar het kan ook gebeuren dat dat niet zo is. Het kan ook gebeuren dat dat niet zo is. En we zaten in huis bij de regional manager, dus dat was dan de baas van alle lokale coördinators in een bepaalde omgeving, zeg maar. Je merkt gewoon aan diegene, dat merkte ik al meteen, dat die ontzettend veel ervaring had. Al 14 jaar ervaring met uitwisselingsstudenten, heeft er al tegen gehost. En die wist gewoon precies wat je wilde gaan zien, wat je wilde doen. En dus ieder weekend, bijna iedere dag naar school gingen ze wel ergens met ons heen. Of we gaan even daarheen, we gaan even daarheen. In het begin was het heel simpel. Als we gaan even naar Walmart of we gaan even naar Chick-fil-A of zo. Gewoon iets heel Amerikaans. Maar ja, toch leuk om mee te maken. En dan in het weekend werd het iets groter. Van, we gaan naar een rodeo of we gaan naar de Indianapolis Motor Speedway. Of we gaan naar de downtown Indianapolis. Of we gaan naar bepaalde andere leuke steden in Indiana. Er zijn nog een paar van die kleine, typisch Amerikaanse stadjes, zeg maar, of dorpen, die ook wel leuk zijn om te bekijken. Gewoon de tourist highlights, zeg maar. Ja. Maar dan... En ieder weekend nam ze wel eens ergens mee naartoe. En dat was echt, fantastisch. Dus door haar ben ik er wel echt in getrokken, ja. Maar je gaat ook zelf vrienden maken daar. En je gaat ook buiten dat gastgezin natuurlijk dingen willen doen. Ja, dat klopt.
Hoe heb je daar je draai dan gevonden? Is dat meteen opgenomen worden in de community en vrienden die zeggen, nou ja, we gaan naar de bioscoop toe of we gaan dit doen of we gaan dat doen, ga je mee? Zoiets. Of een ander heel groot onderdeel van Amerikaanse high schools is sporten. Dus je hebt gewoon je reguliere lesdag. Bij ons was hij om 2 uur klaar. Redelijk vroeg. Begon ook heel vroeg. Christus, dus wel om 7:30 beginnen. Ja, maar dan wel om 2 uur klaar. Ja, maar doe dat Maar dan. vervolgens kwam dan dus nog sporten. Dus ja, je hebt bepaalde sporten. American football, soccer, zoals ze het daar dan noemen. Volgens mij tennis was ook een valsport of zo. En nou, Jess had in mijn aanmeldingspakket gelezen dat ik voetbal leuk vond. Dus had ze me voor het voetbalteam ingeschreven. Achteraf had ik misschien ook wel graag American voetbal willen proberen. Maar goed, voetbal vond ik ook leuk. En daar heb ik heel veel leuke jongens leren kennen. Waar ik nu nog steeds wel contact mee heb. En, dus jij uitlegt hoe de Nederlandse school werkt in het voetbal en wat Johan Cruijff betekent en hoe je dat moet spelen en zo. Ja. Precies. Dus ja, gewoon een echt voetbalteam, zeg maar, vanuit de school. En ja, echt. Je hebt wel over Amerikaans voetbal, hè? Dus echt het voetbalteam. Ja, nou, je hebt dus American voetbal en soccer. Nee, dat snap ik. Dus, maar ik zat dan gewoon bij het Europees soccerteam. Ja. En daar speel je dan, daar heb je dan iedere dag na de school training. En die nemen het best serieus, want ze willen graag dan en dan in het weekend of soms wel 2-3 keer per week ook naar school een wedstrijd tegen een andere school in Indiana. Oké, ja. En daar zit dan een heel apart systeem in. Hoe dat systeem precies werkt, weet ik niet. Maar ja, een soort van competitie. Wat dan uiteindelijk resulteerde in een eindtoernooi. Maar ja, daar waren we helemaal niet goed genoeg voor. Nee, maar dat zie je natuurlijk veel bij Amerikaanse sporten. Dat je gewoon sowieso allemaal divisies hebt. En die divisies komen dan weer bij elkaar in een toernooisetting. En dan krijg je daar weer dat je gewoon een afvalsysteem naar die finale toe gaat. En aan het eind van de rit sta je in de Super Bowl. Ja. Dus ik zei, dat volg ik nog wel. Dus dan heb je zeg maar je sporten, je hebt je buitenactiviteiten zeg maar ook vanuit de gastgezin zijn, zeg maar. Hoe hou je dan contact met hier? Niet? Eigenlijk totaal niet. Je vrienden gewoon jaar niet gezien? Gewoon een beetje pandemie-achtige stijl, gewoon kom wel een jaar later buiten. Vrienden vanuit de MAVO, ja, dat heb ik nooit echt... ik bedoel, ik had er wel contact met ze nu en dan, maar... maar gewoon laten gaan. Die zaten er toch niet op te wachten op het verhaal, nam ik aan. Dus ik denk van, laat het maar gewoon gaan. Die zullen daar toch wel geen zin in hebben om dat constant maar aan te horen. Dus dat heb ik laten schieten. En ja, thuisfront. De eerste 2 maanden ongeveer wordt gewoon aangeraden vanuit die organisaties van heb zo weinig mogelijk contact. Dat wordt aangeraden, dus kun je dan niet dwingen of zo. Maar ja, dus voor je eigen bestwil, zodat je op je nieuwe thuisplek zoveel mogelijk nieuwe dingen leert kennen en zo. Ja, anders krijg je ook dat heimweegevoel wat je nog eens een keer zou versterken als je dat hebt. Hè? Als je dat hebt, ja. Dat zal per persoon verschillend zijn aan jou te horen. Is dat niet aan het worden geweest? Maar ik kan me wel voorstellen dat zo'n organisatie ook wel mensen in bescherming neemt en zegt van ja, eigenlijk moet je die afstand juist wel creëren. Ja. Om je juist volledig te focussen op waar je nu bent en niet iedere dag... toch bezig te zijn met hoe het ook alweer daarachter was. Ja, precies. Ja. Maar dat is een jaar. En dat vliegt waarschijnlijk voorbij. Ja. Kook ik zo. En dan moet je terug. Yep. En dat mag niet verlengen. Nee, in mijn geval niet. Want toen kwam corona. Dus ja, ongeveer. Wanneer kwam dat? Maart 2020 of zo. Ja, in Amerika wel later natuurlijk. Met de president destijds. Ja, precies. Dus ja, langzamerhand ging gewoon alles dicht. En toen zat ik ook bij mijn tweede gastgezin. En toen zeiden ze toch van, ja, we vinden het heel vervelend om te doen, maar ja, weet je, de scholen zijn dicht voor de rest van het jaar. Er is gewoon geen punt meer om te blijven. Kun je gewoon niet beter naar huis gaan. En destijds vond ik dat niet zo leuk, want toen dacht ik toch van, ja, ik zou eigenlijk nog 2 maanden hier kunnen blijven. Maar heel realistisch gezien gekeken nu, ja, je zat toch maar wat thuis. Ja, als je nou 2 maanden tussen 4 muren zit of 4. Ja, precies. Dat had weinig invloed. Dus toen ben ik naar huis gegaan. Maar die tijd heb ik wel gunstig kunnen gebruiken om een boek te schrijven. Dus, die ligt hier. Ja. Jij hebt het net al vast. Op de camera. Ja, die camera is wel wide angle, mensen. Ik weet het. Maar ligt hier. Wat je zegt, je hebt dat boek geschreven. Daar heb je eigenlijk gewoon al je ervaringen in vastgelegd. Want in dat uurtje wat wij dit gaan doen, dat kunnen we niet alles bespreken. Maar het is wel een boek dat eigenlijk gewoon, wat ik net in het begin zei, van die website. Hoe kun je mensen enthousiasmeren om hierin mee te doen? Dat is wat dit boek eigenlijk is. Dat klopt, ja. En dat is ook precies waar Travel Active het voor gebruikt.
Dus nadat ik terugkwam en het boek heb geschreven, dus ik schreef gewoon eerst het boek. Samen met mijn moeder heb ik dat gedaan. Want toen zat ik nog redelijk in het Engels, dus mijn moeder moest wel veel nalezen van, klopt dit wel, het Nederlands gezien, zeg maar. Maar ja, goed, ze heeft er heel veel in verbeterd en logisch natuurlijk ook. Dus toen heb ik het boek gepubliceerd. En toen hebben we het opgestuurd naar Travel Active, dus het Nederlandse bedrijf waarmee ik het gedaan heb. Dat uitwisselingsjaar. En toen gevraagd van, kunnen jullie hier iets mee? Zouden jullie geïnteresseerd zijn om dit uit te geven of zo? Dat heeft even geduurd, want hun zaten natuurlijk ook midden in de coronacrisis. Dus Wel andere dingen aan hun hoofd. Ja, precies, doffe ellende daar. Maar na een tijdje belde de baas me toch op en die zei toch van, leuk boek. En wat wil je er precies mee? En zijn we uiteindelijk tot een overeenkomst gekomen om het boek uit te geven. Dus en dat is super tof. Hun gebruiken nu gewoon het boek bij informatiebijeenkomsten. Dus zo'n informatiebijeenkomst als waar ik toen heen ben gegaan. Gebruiken hun het boek om dat weg te geven aan mensen die eventueel geïnteresseerd zijn om mee te doen. Dus dan wel voor ouders of studenten zelf. Want studenten zelf kunnen lezen wat ze te wachten staat. Maar ook voor de ouders is het ontzettend leuk. Want die maken natuurlijk niet mee. Maar op die manier wel een beetje. En het is natuurlijk wat je zei. Het is ook voor heel veel ouders heel eng om gewoon je kind te zien vertrekken. Geen idee waarheen. En een jaar later maar zien in welk pakketje vorm ze terugkomen. Ja, tijdens mijn stageperiode hoopte ik soms dat sommige ouders er toch een beetje hetzelfde in zouden staan als dat mijn ouders dat waren. Maar sommige mensen vinden dat iets lastiger inderdaad. Ja, dat klopt. Ja, maar dat is ook, het is ook wel heel, heel logisch en heel te verklaarbaar, zeg maar. Ik bedoel, het is ook gewoon, zeker inderdaad met zo'n jonge leeftijd. Ik bedoel, op het moment dat je dat pas met 23 gaat doen, dan heb je een andere ervaring als je dat op deze soort leeftijden gaat doen. Dus dat is ook allemaal heel erg te begrijpen, denk ik dan wel. Ja, zeker. Maar je bent ook nog een keer teruggegaan, recentelijk. 2 keer teruggegaan, dat is recent, ja, inderdaad. Laten we de eerste keer beginnen dan maar, neem ik aan. Wat jij wilt vertellen. Ja, de eerste keer is ontstaan door Travel Active ook. Want ik heb het dus al een paar keer gezegd nu. Ik heb het boek uitgegeven met Travel Active. En toen eigenlijk kwam de zomer, dus toen hebben we het boek uitgegeven. En toen dus, Zomer 21. 20. Ja. Nee. 21. Ja, vorig jaar. Vorig jaar, 21. Ja. Zomer van 2021. En toen moest ik in het tweede jaar van mijn opleiding MBO stage gaan lopen. En toen dacht ik, ik zag dat Travel Active een paar vacatures online had staan voor stages. Dan wel niet per se journalistiek. Maar ik dacht, misschien zijn ze toch geïnteresseerd om daar wat mee... Gewoon even doorvertellen, ik loop die kant op. Oké, dat is prima. Je blijft wel aankijken in de tussentijd. Nee, maar gewoon doorvertellen. Oké. Dus toen dat kwam eigenlijk samen. Dus ik was op zoek naar een stageplek en hun gaven het boek uit. Dus toen de dag toen ik daar gewoon naar kantoor ging om te vieren, zeg maar, dat we dat boek hadden uitgegeven. En tot ik zelf ook flink wat boeken meenam. Zei ik toen ook van, ik zag dat jullie ook stagiaires zoeken. En zeiden ze, tuurlijk, stuur maar een sollicitatiebrief op en dan kunnen we er naar kijken. Toen ben ik daar nog een keer teruggegaan voor een sollicitatiegesprek. En kon ik stage gaan lopen op het high school team van Travel Active. Maar dat is in Nederland? Dat is in Nederland, in Venray, ja. En dat was heel erg leuk. Tijdens dat half jaar heb ik gewoon meegewerkt bij dat team. Zeg maar gewoon dingen die hun dagelijks doen. Telefoon opnemen. De stagiaire klusjes. Ja, stagiaire klusjes inderdaad. Maar wel heel veel geleerd daar. En super leuk was dat. Het was wel veel. Het was echt gewoon iedere dag, maandag tot met vrijdag. En dan ook nog op en neer vanuit Venray en Roermond. Dus ik was al redelijk laat thuis, maar het was het wel waard. Mm-hmm. En nog steeds goed contact gehouden met Travel Active. Dus dat was super tof. En waarom ben ik dan teruggegaan naar Amerika door hun? Is omdat ik deed het dus... Ja, ze waren heel tevreden met de stage uiteindelijk. Ze vond het echt goed. En ze zeiden ook dat ik me wel verbeterd had. Dus daar was ik wel blij mee. En omdat er dus tijdens de zomer 6 groepen van studenten naar New York vertrekken van Travel Active, is daar dan iedere keer ook een Nederlandse medewerker van Travel Active bij. En toen dat zijn die woensdag dan met zaterdag tripjes. Ja, woensdag dan met zaterdag tripjes, ja. En toen zeiden ze, we zoeken nog mensen, want ze hadden nog wel wat personeel. Maar er waren ook een paar mensen die het al eens gedaan hadden, zeg maar. Dus toen zeiden ze, ik kreeg een mailtje zo in maart van ze. Ik was in de tussentijd, had ik vanuit thuis, deed ik nog wat dingen voor ze. Maar ik moest wel weer gewoon terug naar school. Dus dan kon ik daar niet op het kantoor gaan zitten, zeg maar.
En dus ben ik daar nog wat dingen blijven helpen. En toen uiteindelijk stuurde ze me aan een mailtje van... we zoeken nog begeleiders voor een New York oriëntatie. Zou je dat willen doen? Dus ja, zelf heb ik toen de New York oriëntatie als student gedaan. Toen was er ook een Nederlandse begeleider bij. En nu was ik dan de Nederlandse begeleider van 23 studenten in New York. Zo'n oranje vlaggetje achter mij komen blijven lopen. Ja, nou dat werd gelukkig gedaan door een gids. Okay. Dus je wordt daar dan zeg maar met die kinderen erop uitgestuurd. Je moet gewoon zorgen dat ze bij elkaar blijven. En daar is een heel programma waar je gewoon moet zorgen dat ze zijn. En het was heel leerzaam. Ik bedoel, toch die 23 kinderen die je achteraan hebt slepen. En ook vanuit de andere kant zien hoe dat is natuurlijk. Ja, inderdaad. Ja, het voordeel was dat ik wist wat ik kon verwachten. Ja. Dus ik had het al eens gedaan als student. Dus ik wist precies wat er ging gebeuren. Gelukkig ook helemaal geen gekke dingen tegengekomen. Van weet je, kan toch... Want ik heb ook wel verhalen gehoord van ze. Daar hebben ze dan zo'n meetingen wel. Ja, wat moet je doen als zoiets gebeurt? Dat studenten ziek worden. Of dat ze gewoon helemaal niks meer eten. Of weet je, meest gekke verhalen. Ja, of op die zaterdagochtend de vlucht niet gaat. En dan Zoiets, daar weer mee gaan helpen. En dat allemaal goed gegaan. Dus dat gebied had ik eigenlijk gelukkig aan mijn kont hangen. Dus ja, dat was echt fantastisch. En toen, als ik dan toch in Amerika ben, dan ben ik dan ook teruggevlogen weer naar mijn gastgezin. Mijn eerste gastgezin van destijds. Die waren op dat moment een vakantie in St. Louis. Dus ben ik naar St. Louis gevlogen en daar een week aangesloten bij hun vakantie. Dus kijk, zo kan het allemaal lopen. Ja. En de tweede keer dan? De tweede keer die stond... Want is net, je bent net terug. Dat is oktober was dat. Ja. Dus dat stond al vast voordat ik naar New York ging in augustus. Dus ja, dat had ik al geboekt voordat ik naar New York ging in augustus. Want ik zou tijdens mijn uitwisselingsjaar een week naar Hawaii zijn gegaan. Ook zo'n uitwisselingsstudententripje wat je kunt boeken. Ja, het kan heel vervelend uitkomen in Hawaii. Ja, inderdaad. Nou ja, goed, het zou dus... ik had dus die vluchten geboekt en zo, alleen toen kwam dus corona, dus ik kon dat helaas niet. En eigenlijk die trip was echt gewoon best wel goedkoop. Dan had je echt iets van, oké, voor dat geld wil ik het echt wel doen. Dus dat hadden ze heel bewust heel goedkoop gehouden voor die studenten. Maar ja, mag ook wel, want je hebt een flink programma kosten betaald. Dat zal wel zijn, ja. Dus toen zag ik het wel als een kans die ik eigenlijk niet kon laten liggen. Maar ja, toen kwam dus corona, dus ja, kon ik helaas niet gaan. Maar ik had die vluchten nog. Dus toen heb ik in vorig jaar, 2022, was gewoon april 2022, heb ik gewacht op het schema van de Colts. Mijn favoriete American voetbalclub uit Indianapolis. Ben ik toen een keer naar een wedstrijd gegaan tijdens mijn uitwisselingsjaar. Ja, en hetzelfde als dat je hier naar een wedstrijd aan MVV gaat en je verkocht bent. Nou ja, dat had ik daar dus ook. Alleen... Ik kan me niet inleven dat je verkocht kan zijn van de MVV, maar ga rustig door. Mensen hier in Maastricht hebben dat zo. Hè, dus, ja, kan gebeuren, mensen. Ja, kan ook niks aan doen. Precies. Dus ja, je gaat hier naar je lokale voetbalclubje. Ja, dat is het vooral. Ben je supporter. Nou, dat had ik daar. Ik ga daar naar een lokale voetbalclub. Want NFL is wel echt een miljoenen business. Ja. Dus toen was ik gewoon supporter. En toen had ik die vluchten nog, dus toen dacht ik, die wil ik dan gebruiken om terug te gaan naar wedstrijden van de Colts. Dus had ik gewacht op het schema. Dus ik had echt gewacht van, oké, dan spelen ze, dus dan ga ik erheen. Ik ga het niet gebruiken in de zon om erheen te gaan of zo. Het klinkt misschien heel gruw, maar ik wil wel terug naar Amerika, maar wel als... maar dat moet een beetje gunstig vallen, terecht. Ja, dus tuurlijk vind ik het leuk om die mensen te zien. Dat nummer 1, alleen nummer 2 is wel echt cool. Dat was super tof. Dus, en toen kwam het toevallig ook nog zo uit dat ze eerst een wedstrijd in Tennessee zouden spelen. En toen daarna thuis in Washington. Dus eerst een uitwedstrijd tegen de Titans en dan thuis tegen de Commanders. Dat kwam eigenlijk goed uit. Want de Titans is enigszins het op één na dichtste bijzijnste NFL-stadion. Maar dichtbij in Amerika... Ja, dus dichtbij is er niet echt. Nee, precies. Dus ja, het was te rijden. Hè. Het was 5 uur, 4 uurtjes rijden ongeveer. Ja. Dus dat was goed te doen. Dus ja, ben ik daar met een vriend het eerste weekend naar Nashville gereden. Beetje Nashville doorgekeken. Toen die wedstrijd. Toen een week in Indianapolis. Ontzettend veel gedaan. Echt ontzettend veel. Het was echt geen dag dat ik niet om 6 uur op was. En niet om 1 uur in bed lag. Dus het was echt heel erg veel gedaan. Vakantie houden, typisch vakantie houden. Het was vakantie houden, ja. En toen op zondag daarna de wedstrijd tegen de Commanders. Dus die 2 wedstrijden. En dan toch nog een beetje iedereen weer kunnen zien terug waar ik toen was in Amerika. Ja. Dus dat was ontzettend leuk. Ja, daar ben je dus net van terug. Ja, dat klopt. Ja. En dat geeft je ook weer een ervaring mee. En wat je al zegt, je bent in Nashville geweest. Nou ja, met de muziek die jij draait.
matcht dat natuurlijk ook wel weer Ja. lekker, denk ik zo. Dus je Absoluut. hebt daar zeker ook wel wat highlights, denk ik, meegepakt. Muzikaal gerelateerd, Zeker. ik zou het zo zeggen. Maar ik wil eigenlijk wel een beetje afronden. En dat is meer om jou een beetje rust te geven. Want we gaan dadelijk zo meteen nog 2 uur door. Ja, dat maar dan klopt. op zender. Dus het is nog een half uurtje tot de uitzending nog een half uurtje. begint. Maar we willen ook niet te hard pushen, denk ik, Nee. naar de tijd toe. Maar ik vind het wel echt heel tof in het grote geheel. Dat je inderdaad eigenlijk gewoon zegt van nou, je gaat die exchange doen. Mhm. Je gaat daarheen, je gaat daar een jaar, min 2 maanden in dit geval, dat doen. Mhm. Maar je krijgt zo'n blijvende herinneringen eraan dat je dus ook nog eens een keer bij de agency gaat stage lopen. Dan nog eens een keer met ze mee mag. En dan ook nog eens een keer terug gaat om... Ja, je had die vouchers toch nog, dus Ja. waarom zou je ze niet opmaken? Wil je niet daar radio maken? Even om terug te pakken naar het radiogedeelte. Ja. Mensen. Ja, dat lijkt me ontzettend leuk. Ja, dat Heb je dat niet gedaan in die lijkt me tijd? zeker een optie. Ja, een tikkeltje. Niet, ja, een heel klein tikkeltje. Maar dat was dus wel heel toevallig. Is omdat ik dus iedere ochtend naar dat country radiostation luisterde in Amerika. En dat country radiostation heet WFMS. Op ether 95.5. Zo heet het gewoon, die zender staat. Dus iedere radiozender begint dan met een W. Waarom weet ik niet, maar dat is gewoon zo. Die hebben een ochtendshow gepresenteerd door Jim, Deb en Kevin. En dat is gewoon een standaard ochtendshow, zeg maar, die je hier in Nederland ook zou kunnen horen. Gewoon veel dagelijkse nieuwtjes. Wat is er nu in de countrywereld? Nieuwsverkeer en grappig rollen. Zoiets, gewoon super toffe mensen. Dus ik luisterde iedere ochtend naar die show daar. En een beetje volgen op gaan social media, een beetje volgen op Facebook. En ik denk, ik stuur ze gewoon eens een keer een berichtje, weet je. Ik leg het gewoon Hi, eens I'm uit. Lucas from the Netherlands en hij heeft Lucas on air. En, Ja, precies. En nou, als je iets in Amerika gedaan wil krijgen, dan is dat het enige wat je hoeft te zeggen als buitenlander. Ik kom uit het buitenland Ja. en ik vind wat jij doet ontzettend vet. En dan kom je echt overal binnen. Dat is echt bizar wat je dan allemaal gedaan krijgt. Dus ook bij Jim, Deb en Kevin mocht je dan een morgen aanschuiven. Dus dat was ontzettend leuk. En daar, toen was ik echt wel helemaal verkocht op het country wereld. En ja, toen ik dus afgelopen 2 maanden terug ben geweest. 2 maanden geleden ben ik ook weer bij ze langs geweest, 's ochtends. En toen de week daarna, toen mijn Nederlandse gastmoeder naar Nederland kwam. Weer een heel ander verhaal. Maar ik moest toen reizen voor het werk. Dus toen kwam ze ook even langs in Amerika, of even langs in Nederland. Toen zat zij op de plek waar jij nu zit. Oké. En heb ik Jim, Deb en Kevin in mijn show geïnterviewd. Dus ja. Kijk, zo kan het allemaal lopen. Dus. Heel veel mensen denken misschien van, het is gewoon een standaard Amerika, is ochtendshow. Maar nou, de grootte van de zender is te vergelijken met Radio 2. Dus qua luisteraarscijfers is het echt zo groot als Radio 2. En de show is ook heel erg bekend. Want Jim, Deb en Kevin hebben al meerdere CMA en ACM Awards gewonnen in het verleden. CMA, Dat moet je even uitleggen voor mensen. Country Music Awards. Dus heel veel country music artiesten krijgen jaarlijks een award voor beste album, beste single, beste music video enzovoort. En dan zijn er ook een paar categorieën in het gedeelte radio. En toen hebben we meerdere keren beste morning show, country morning show van Amerika gewonnen. En daar zat jij gewoon in. En daar heb je gewoon een interview mee gehad. Dus Ja. het is nu gewoon een kleine stap om daar terug te gaan. En dan... Lijkt me ontzettend leuk. En ja, laat ik zeggen dat ik ermee bezig ben. voor alle ontwikkelingen Instagram bijhouden, denk ik. Ja. Nou, ik zal sowieso even wat linkjes in de show notes zetten. Vorige keer kwam ik al niet meer uit het woord, zo lang had ik al niet meer gepodcast. Is het boek te koop? Ja, het is zowel bij mij als bij Travel Active te verkrijgen. Dus ik zou zeggen, kijk naar mij op social media, @lucas.onair. Instagram, stuur een berichtje en dan 16 in de VS. Kun je altijd lezen, ja, zeker. Nou, dan zet ik dat gewoon in de linkjes erbij en dan kunnen mensen daarop klikken en dan moet je wat boeken bij gaan drukken, denk ik. ja, inderdaad. Die moeten inderdaad wel erbij gedrukt. Ja, kreeg ik laatst te horen van Travel Active. Dus nou goed, Nou, maar we hebben er nog wel een paar liggen. Nieuw contract tekenen en dan die miljoenen bijschrijven en dan komt dat allemaal goed. Nou, ik vond het superleuk en nogmaals, ik vind het super tof dat je dit hebt gedaan. Ik bedoel, het is niet vanzelfsprekend om zomaar even een jaar een uitwisselingsjaar te nemen. Nee. En dan ook nog eens een keer tot dit allemaal uit voorvloeit, want dat is natuurlijk ook wel weer. Ja, en dat vond ik voornamelijk ook gewoon toen ik terugkwam, zeg maar. Toen ik dacht van, het is nu voorbij. Maar eigenlijk ook wel niet. Dus ja, dat was... Nee, dit gaat nooit meer stoppen. Ja. Het gaat mee je graf in en dan dooft het misschien een keer uit. Maar ja, je boek blijft bestaan, dus Ja, ook eigenlijk weer niet. Nee, maar je doet eigenlijk gewoon 2 dingen. Met het radio maken ben je gewoon begonnen, ga je mee door.
heb je meegemaakt. En aan de andere kant, en dan langs heb je ook nog eens een keer dit gewoon, waarvan je dacht, ja, dat ga ik gewoon doen. Mhm. En door dat alleen al gewoon, die mindset zeg maar, gewoon gaan doen, maak je dingen mee. En in dit geval steeds groter en uitgebreider en kom je steeds verder. Dus dat credits aan jou, omdat Ja, thanks. ook op hele jonge leeftijd, maar laten we, wat zei je nou, 19? Ja, pas 19, ja. Dat je dat op je 19e al gewoon weet, doet, uitvoert, weet je. Mhm. Dat is gewoon heel belangrijk. Ik denk dat je hier ook mee laat zien dat het voor heel veel jongeren gewoon is, gewoon je moet gewoon die stap zetten. En misschien zijn sommige dingen heel eng, maar sommige dingen geven je echt wel een kickback, zeg maar, en een andere keer een kick forward. En dat je gewoon denkt van, dit is zo tof, hier wil ik meer van ontdekken, of meer vaker doen, of meehelpen. Hè? Ook met zo'n agency meehelpen. Of dat je nou het gewoon zelf paardjes aan het draaien bent thuis, en dat je denkt, nou, weet je wat, als dat dan toch zo makkelijk, dus aanstekens makkelijk gaat, dan bel ik mijn lokale omroep eens een keer op en misschien tot ik daar wel eens een Ja, keer zeker. Ja, want ik heb altijd maar gewoon geprobeerd. Ja, maar vergeet niet, heel veel mensen doen dat niet. Die blijven dan thuis op de bank zitten en die met hun eigen koptelefoon en die maken dan de omroep voor de huiskamer. Ja, en misschien ook heel veel mensen, wat ik voornamelijk misschien echt de eerste jaren van Lucas Neer had. Ja, toen zat ik nog gewoon op de MAVO. En dan kom je dan op school en dan zeggen sommige jongens dat ze wel geluisterd hebben of zo. En dan proberen ze dat een beetje belachelijk te maken, denk ik. Misschien zijn daar heel veel mensen wel bang voor. Van, als ik wat ga doen, dan vinden mensen daar wat ervan. Maar dat is met alles in je leven. Dat is niet alleen maar bij jongeren. Daar maar moet je ook echt bij geen gevoel voor hebben. Nee, maar het is natuurlijk wel iets wat meetelt en wat meespeelt om mensen te weerhouden om hun letterlijke dromen na te jagen. Ja, dus, nee, maar dat zou ik dan zeggen als iemand dat heeft. Zou ik zeggen van nee, dat zou je absoluut niet tegen moeten houden. En ik praat er heel makkelijk over, maar dat is eigenlijk hoe je er dan ook in moet staan. Dus dat zeg je nu van, ja, maar jij makkelijk praten, maar zo moet je erin staan. En dan lukt het. En dan gewoon doen, en dan uitvoeren, en dan zie je wel waar het komt. En als het niet lukt, is het ook goed, hè. En dan gaat iemand je uitlachen en dan zegt, ja, dat is allemaal mislukt. Hoezo? Ik heb het gedaan. Het gaat niet over tot... Ja, dus dat. Nou, laten we hier gewoon lekker op afsluiten, nogmaals. Ik weet dat er een volgende podcast staat. Ik weet dat die komt in januari. Ja, tof. Ik hoop dat er misschien nog eentje tussen gaat vallen wat dan toevallig de 100ste is. Ja. En anders is dat de 100ste. Maar dan gaan we het over... Ja, dankjewel. Maar dan gaan we het over politiek hebben. Want verkiezingen komen er weer aan. Mm-hmm. Dus ik wil een paar politieke podcasts weer maken. Net zoals ik vorige keer heb gedaan. Waren leuke gesprekken. Maar om dat nou je 100ste te laten zijn, dat weet ik dat ook weer net niet. Dus daarom. Dus ik moet even nadenken hoe we dat gaan oplossen. Maar dat komt wel goed. Nee, dankjewel voor je tijd. Ja, ik pak dadelijk deze microfoon voor me. Ja, en we gaan gewoon verder. Door deze verder praten. Dus dat komt allemaal goed. Nogmaals, dankjewel. En tot de volgende keer. Komt helemaal goed. Thanks.